Dit is de podcast van Omroep Friesland. Het Zilveren Wetter. Een podcastriege over de geschiedenis van de klassieke muziek in en uit Friesland. Geerstalling Beert Oosterhaven. Presentatie Beert Oosterhaven en Willem de Vries. Goeie, welkom bij alweer de 4e aflevering van de podcastriege Het Zilveren Wetter. Hoe de geschiedenis van de klassieke muziek in en uit Friesland. In de eerste 3 afleveringen hebben geerstaller Beert Oosterhaven en ik, Willem de Vries, het vooral horen over de renaissance en barokmuziek in Friesland. We hebben dat dien onder de hand van het werk van 2 dichters, namelijk Jan Starter en Giesbert Japiks. Maar vooral omdat van een boendverskaart van componisten. Alle keer hebben ze een duidelijke connectie met Friesland. Ik neem ze even op. Jacques Vredeman, een Vlaming. Johan Christian Schickhart, een Duitser. Reinaldus Popma van Oevering, een echte Fries. Jean-Marie Leclerc-Lené, een Fransman. En Unico Wilhelm van Wassenaar, en die is afkomstig uit Twente. En daar hebben we in aflevering 3 ook nog een uitstapje maken naar de singer-songwriter Michael de Jong. Om aan te gaan hoe bot of muzici hebben beteken met Friesland verbonden vielen kunnen. Beert, waar en hoe waar zullen wij het in deze 4e aflevering van Het Zilveren Wetter eigenlijk hebben? Ja Willem, zoals je al onjoen hast, hebben wij het in deze rieke podcast nou de tijd van respectievelijk de renaissance en de barok in Friesland behandelen. Zeg maar het tijdrek van 1550 tot 1750. Daarna van 1750 tot 1820, dus goed 100 jaar, was er windelijk net zo vol op het meet van de scheppende klassieke muziek in Friesland. Maar dat is net alleen in Friesland zo in die tijd. Het is namelijk ook het geval in Holland en in Engeland. Als redactiecommissie van het boek Muziek in Friesland, aspecten van het Frieske muziekleven Juster en Joert, hebben wij in 1996 die periode van 1750 ontlikken naar 1870 in Holland, Engeland en Friesland ontzet als de periode van het creatieve wandtij. In die tijd hebben zowel Holland, Engeland als Friesland namelijk zuiver geen scheppende componisten van formaat voortbracht. Alweer wel een druk muziekleven. In Friesland luidt dat omgeende voor eerst de grens bij Unico Wilhelm van Wassenaar, over waar wij het in aflevering 3 hoorn hebben. Om nou een beeld te krijgen van de componisten na waar het in Holland en Engeland het creatief wandtij begon, allereerst nog wat over Sweelinck. Jan Pieterszoon Sweelinck leefde van 1562 tot 1621. In dat laatste jaar verstoor ik Jacques Vredeman hier in Ljouwert. De man wiene dus tijdgenoten, wiene goed op een hichte van de Noorse kwaliteiten en composities en publiceerden ook wel werk in dezelfde muziekuitjeften. We hebben het daar in aflevering 1 van deze podcastreeks al doorhoorn. Maar let je nou eerst nog eens hartje naar hun geweldige componist of die Sweelinck wel het wie. En Willem, ik zou die vanwege die pop- en rock-eren vregen willen om er het goede hartje naar de linkerhoorn, de baskant van deze compositie. Pieter Jan Belder speelt hem op het klaversymbol. Het is de SC maar van Sweelinck.
Dat weer de SMR van J.P. Zweelink. Spelen toch Pieter Jan Belder op het klaversymbol. Ja, Beert, de vrees mij om even de linkerhand van dit stuk in de gaten te horen. Ga ik even in, maar jongen, wat ziet daar een lekkere groove in? Het lijkt het zuiverwoord, wat een rockgroove. Willem, ik denk dat je gelijk aan hebt. Deze mars van Zweelink klinkt haast als we er in us 21e eeuw componeren. Zo modern als wat. Eind 60, begin 70 jaren van de vorige eeuw heb ik de groep Exception van Rick van der Linden een paar keer live spelen zien. Die groep zette klassieke muziek om in zogenaamde rockjaskes. Rick van der Linden wie een fenomeen op toetsinstrumenten. En Pieter Jan Belder, de klavecinist van Nieskrecht, had nevens mij naar hem harken doet er de SMR van Zweelink opnemen moest. Belder had er zuiver ek een rockversie van maken. Beert, dus hoe is het haven oer een componist naar wat een creatieve wandtij in Engeland begon? Ja, Willem, die componist wie Henry Purcell. Hij leefde van 1659 tot 1694, dus kreeg wat later als Vredeman bij us en Zweelink in Holland. Dit, like zijn, beide in 1621 verstoren. Ik zal Purcell je nog net wie te behandelen, maar wel al stilstaan bij een heel bekend rondo van zijn hoorn. Dat rondo is afkomstig uit Purcell zijn Ab the Laser Shoot uit 1694, een suite dus. In 1694 is hetzelfde hier dus dat de man ik verstoren is. Ab the Laser is de muziek bij het toneelstuk The Moor's Revenge, de wraak van de Moor. Henry Purcell schreef de muziek voor dat stuk. Bij hem in Britten zoeken het thema uit Purcell zijn rondo 250 jaar later als modelbroeken van zijn educatieve werk The Young Person's Guide to the Orchestra. Ik wil dat kwarte rondo nou in 2 uitvoeringsjaren laten. Allereerst in een uitvoering van Frieske Boeiem. Namelijk door Jan Brens uit Snits op saxofoon en door Boe Mara uit Droegeham op piano. In een eigen arrangement. Hier binnen die beiden in het rondo van Purcell. Afkomstig van Frieske Groen, Jan Brens op saxofoon en een Boue Mara op piano. In het rondo van Henry Purcell. Beert, dit zijn dus 2 Frieske muzici. Wat binnen haar een achtergrond eigenlijk? Ja, Willem. Jan Brens is in 1947 binnen in Snits. Hij is eens oplaten onderwijzer, maar had ik lessen volgen aan de Jedere Muziekpedagogische Academie hier in Ljouwert. Hij is ook dirigent, tekstschrijver en arrangeur. Boe Mara is in 1944 ek in Snits binnen. In 1976 slag er voor de dirigentenvervolgcursus bij Jan Veninga en Jitse Nicolai. Hij is vooral koordirigent, maar dus ook pianist, orgelist en arrangeur. De cd dat dit rondo van Purcell van afkomstig is, had als titel Prix pour Paix, oftewel Bid om Vrede, en is op 23 februari, 20 april en 9 juni 2006 opgenomen in de gereformeerde kerk van Sir Huisterveen.
Het is een uitgifte van BWL-producties van Sietse Habewalde van Het Beeld. Beert, doe hier het roer. Dat is 2 uitvierings van het rondeau van Purcell Jerlitten woest. Wat is eigenlijk de tweede? De tweede Willem is een die dichter bij de uitviering komt, zat Henry Purcell, die zelfs in 1694 zowat voor erensteenmatten had. Het is die van het St. John's Smith Square Orchestra onder leiding van John Lubbock. Hier is nog eens het rondo van Purcell. Het rondeau van Henry Purcell in de uitviering van St. John's Smith Square Orchestra. Mij als dirigent John Lubbock. Willem, wij hebben nu 2 uitvierings van het verneemde rondo van Purcell jet. Wist ook, Willem, nog ook voor het televisieprogramma de eerste minuten van dat rondo in de tijd als tune broekte? Ik hou mijn geheugen, maar deze weet ik nog wel. Het wie jonge mensen op het concertpodium. En als het mij net mist, mij als presentator Kees van Drongelen, volgens mij wie het in de 90 hierrieren op de televisie of net? Ze is heel goed in die klassiekers, Willem. Het wie inderdaad het destijds populaire programma Jonge Mensen op het concertpodium. Dat het zelfs langer als alleen in de 90 jaren op tv was. De allereerste aflevering weer al in 1968. Daarna had het met verschillende presentatoren zo'n 40 jaar lang op de buis geweest. En ontzag weer het verhaal over Purcell en zijn rondo. Waar het ons meer over Henry Purcell weten wil, ken ik het wijdwijdige boek met dezelfde titel van Maureen Duffy aanreden. Daar is in 1994 bij uitjouwerij De Prom in Baren een treffelijke Nederlandse editie van verschijnd. Willem, ik neemde al het creatief wandtij in Holland, Engeland en Friesland in de tijd zat tussen 1950 en 1870. In die tijd binnen er lieken zijn amper componisten van consequentie in die 3 gebieden of landen. Willelijk zit er in Holland een god tussen Zweling in de 17e eeuw en Alfons Diepenbrock, die leefde van 1862 tot 1920. Van Zweling hebben wij niet gekregen dat groovy en swingende klaversymbelstuk jaren litten. In Engeland wie het zuiver Alexa, tussen Henry Purcell in het lijst van de 17e eeuw en Edward Elgar, die leefde van 1857 tot 1934, zit ik net één oorspronkelijk Engelse componist. Over Elgar zullen wij het dadelijk hebben. Wel wie het zo dat in de krijgneemde tijd bij Bregma aan eigen componisten, zoeken als Händel, Haydn, Weber en Mendelssohn in Engeland tegen welkomeren. In Friesland, dat we zelfs een volle liedere schaal had als Holland en Engeland, litten in de 18e eeuw behalve de visiterende buitenlandse toondichters onder het hof van Anna van Hannover en Willem IV in Ljouwert en his eigen Reinaldus Popma van Oevering, nooit windelijk alleen een paar wargelisten als componist van haar jaren. Het binnen Ige Agus Bruinsma,
binnen om 1900 heen en stonden in 1969, die het werk in de trant van Carl Philipp Emanuel Bach. Stefan Theodor van Loonsma uit Driels, van hem kennen wij geen beter en sterdier. En de Frensiteurs Albert Sikkes Hempenius, die het naar alle gedachten ben is in 1943. En die zijn zoon Sikke Alberts Hempenius, 1984, 1849 weer zien levensjaren. Een wichtige figuur in het louter muziekleven weer zonder mis Jean de Commune, die het leven van 1959 tot 1843. Hij schreef een stikmalig symfonieën, ouvertures, koorwerken en lieden. En hier ook een soort neget, maar dan als uitvierder aan opera. Maar Martinus de Boer, dit leven van 1999 tot 1889, komen wij dan zijn jonge liedsen aan een wat het creatief wandtij in Friesland aanbelangt. Die naam is op een nauwsten verbonden met het liedeboek dat in 1876 verschijnde. Daar verzwaarde Martinus de Boer de koorsettings en pianobegeleidings's van. Van zijn eigen compositorswerk is het koorstuk Anne Zeewal van belang. Nou, wat wij met de Friese componisten Jan Lindeman en Aafke Comter-Kuipers echt aan het eind van het creatief wandtij in Friesland aankomen, nou eerst nog even waarom naar de eind van het creatief wandtij in Engeland. Dat zet in met het werk van Sir Edward Elgar. Niet, liek al zijn, leven van 1857 tot 1934. Elgar is met name bekend van zijn fameuze en verneemstige celloconcerten, maar wij laten nou wat oormoois van hem jaren. Namelijk het Allegro Piacevole uit zijn Serenade opus 20.
En dat wie het London Philharmonic Orchestra onder leiding van Leonard Slatkin met het Allegro Piacevole uit de Serenade Opus 20 van Edward Elgar. Beert, nou ben wij in deze podcast onbelangrijk bij het eind van het compositorisch creatieve wandtij in Holland, Engeland en Friesland. Wat Friesland onbelangrijk neemt dus toch niet krijgt al 2 namen. Jan Lindeman en Aafke komt ter Kuipers. Ja, Willem, maar Jan Lindeman komt heel voorzichtig en op microlitische schaal een eind aan het compositorisch creatief wandtij in Friesland. Jan Lindeman was binnen in Akkerum in 1863 en verstoord de snits in 1936. Oond 1918 werd er wargelist aan een vermanje, dat is de doopsgezinde kerk, in Snits. Dat er ook onderwijzer en later leraar wie. Hij wie ook bij het dier in Snits. Wat Jan Lindeman onbelangt, kennen wij in deze 4e aflevering van het Zilveren Wetter heel kwart om de hoeken. Hij had meer composities maken, maar is vooral bekend worden en beleund door zijn lied Het Huiteloon, op tekst van Jan Leentjes van der Burg. Hier is dat lied, in een vertolking van tenor Albert Bollema, bij aan de piano Andrew Wise. Het Huiteloon. Vlammelt op een hap uit Fries als hen. Dat de stjälden mond sin ilgenste varje lut vår fjälten strån. Dat men inget van gewillen, där ist lieve Huiteloon. Dat men inget van gewillen, där ist lieve Huiteloon. Svilkus lunkert in de jultids hennes kin. Dat et bok vaid blomke pronket et øsken høyden bjem gått inn. Dat de åde av sin brommen or en fyr som strøynt in tron. Dat et telt von fean blommen der er stor av friske grun. Dat et telt von fean blommen der er stor av friske grun. Frjämt folk fjortsin striden vraxeljen mai vetterfot. Der dit åde folk bevarre dreigt siste varm en tvinger ei. Der selvei oss friesen svarre og fast erf vei veit skjort ei. Der selvei oss friesen svarre og fast erf vei veit skjort ei. Albert Bollema met Andrew Wise aan de piano in het Huiteloon. Een compositie van Jan Lindeman. Beert, zoest u het nog hebben oer Aafke komt ter Kuipers, want waar wie dat eigenlijk? Ja, Willem, Aafke komt ter Kuipers. Die waart uit Frieske Aden binnen in Rotterdam op 16 april 1867. En ze verstoor tot Laren op 22 juni 1943. Aafke wie eerst en meest muzikologe. Ze maken studie van de muziek en publiceren daar ook hoor. Die kon in haar boek Muziek in Friesland rond 1800, dat in 1934 verschijnde. Haar muziekopleiding heeft ze gekregen van pianist Anton Verwij en later aan het Conservatorium van Brussel van onder oren François Adolphe.
Al hier is een grote belangstelling voor renaissance en barokmuziek. Herhaaldelijk met de kunstschilder Douwe Kompner begon ze met het organiseren van joenen met muziek uit de renaissance en barok op het Muiderslot te Muiden. Ze ziet het zelfs dan Gouders efter het klaversymbol. In 1939 joeg Compter Kuipers een riege van 10 lieden van Gisbert Japeks 1663-1666 naar haar oude wijzen van zang en piano bewerken uit. Wij hebben het daar in aflevering 1 van deze podcastreeks al overhongen. Als componiste en dus in mijn eigen als mooi terugbrekker van het compositorisch creatief wandtij in Friesland, van fijn onvierde lieden op Frieske tekst, kunnen wij Aafke Compter Kuipers net genoeg prijzen willen. Haar 3 stemmingsbeelden uit Gasterloon op tekst van A. Huizinga-Weijer en doet ik die zeer op tekst van Ipe Poortinga, een van mijn leermeesters op de Frieske Academie, binnen heel bijzonder. Harkie nou efter naar eerst naar Maitiet in Gasterloon op tekst dus van A. Huizinga-Weijer en daarna doet ik die zeer op tekst van Ipe Poortinga. Dat waren 2 lieden op muziek van Aafke Compter
Kuipers. Maait het in Gaastelon en doet ik die zeg. In het eerste lied wie sopraan Jenny Heisma de jongeres. In het tweede lied wie bariton Arjen Veenhuizen de jonger. Beide keren zie het Rikst van der Kooi, hoe waard wij het letter in deze rieke ook nog gaan zullen, efter de piano. Beert, de woest nog in je lied van Komt er Kuipers litten, toch? Ja, Willem, dat doen we dadelijk. Ik wil eerst nog wat zeggen over de muziekhistorische tijden dat wij ondertussen met Edward Elgar, Jan Lindeman en Aafke Komt er Kuipers in Telonen komen binnen. Dat binnen de let-klassieke tijd en de tijd van de romantiek. Wenen wie van 1950 tot 1815 het centrum van klassieke muziek. De muzikus begint in die tijd los te komen van zijn opdrachtjouwers, de adel en de tjerken. Ludwig van Beethoven is daar een goed voorbeeld van. Er ontstaat een nieuwe merk van de kunstenaars, dat jonken een liedse groep kenners ook rekening houden worden met het grote publiek. De popularisering van de cultuur wordt in gang gezet. Om die reden kunnen populaire componisten, zoals Haydn, 104 symfonieën, Mozart, 36 vioolsonates en Beethoven, 32 pianosonates, zijn opmerkelijk groot oeuvre neerlitten. De symfonie en het symfonieorkest ontstaan. En wichtig is de uitvinding van het piano als opvolger dus van het klavecimbal en het spinet. Wichtige componisten binnen boeten de treien al neemden Gluck, Carl Philipp Emanuel Bach en Boccherini. Na 1850 wordt Parijs het centrum van de romantiek. Het is de tijd van industriële revolutie en technische innovaties. In de kunst ontstaat als reactie op een verstedelijking en het vervreemden van het platteland een groter langstme naar de natuur. Het individu wordt wichtiger. Componisten lezen nog meer gevoel en persoonlijkheid in haar muziek. Dat leidt tot lange, lyrische melodieën, een soort dynamiek, een groter orkest en meer virtuositeit. De componist is in de romantiek net meer in dienst van een koning of de adel. Het karakteristieke beeld van een componist als kunstenaar ontstaat. Wichtige componisten in de let-klassieke tijd en de romantiek van 1830 tot 1920 binnen Paganini, Schubert, Mendelssohn, Schumann, Wagner, Brahms, Grieg, Elgar, wij hebben het al over hem hoorn, Mahler en Sibelius. En in Friesland dus Aafke Komt er Kuipers. Bij aansluiten van deze aflevering 4 van het Zilveren Wetter oer in en uit het creatieve wandtij nog één lied van haar. Het komt van een cd die tijdelijk is bij het boek Een Friesin vol muziek, Aafke Komt er Kuipers, 1876, 1943 van Jurjen Vis uit 2011. Dat boek is als nummer 5 uitgekomen in de Riege Musica Frisica, een riege maar werk van Friese componisten, dat ik lang eindredacteur van Westhaf. De compositie van Aafke Komt er Kuipers, die wij nu nog jaren zullen, is Kamperfoeien. En een dichter is
En dat wienen Wanda Peters, sopraan, en Jurjen Vis, piano, in het nummer op het tekst van Verder Skurer en muziek van Aafke Komter-Kuipers, Kamperfoelie. Beert, dat lied, Kamperfoelie, is dags al eens een keer opname terug Ierland, of ben ik nog mis? Nee, Willem, dat is gelijk. Het staat in de versie van Ierland en op muziek van Nanne Kalma op het album Kattekweer uit 1977. En dit weer dan aflevering 4 van Het Zilveren Wetter. Beert, waar hebben wij het in aflevering 5 eigenlijk hoor? Willem, in de volgende aflevering komen wij weerom op muziek uit het klassieke tijdrek, maar die dan spelen we het door treffelijke muzici van Fries Kammer. Likas, Emmy Verheij, Jacob Slachter, Eerde Kuper en Simone Lamsma. En daarna dompelen wij ons maar vreugde onder in de muziek uit de tijd van de romantiek. En daar doen we dan aan een hoorn van werk van sokken als Dominicus Draper en Bouke Ornes Visser. Ont aflevering 5 van Het Zilveren Wetter.